De busjes van VDM bleven het hier op de zaak in Droegeham. Het personeel moet haar stik voor stik melden op kantoor dat ze officieel te jaren krijgen dat ze op stritten staan. De toekomst van het bedrijf lijkt nu in handen van de curator en het personeel bloot vertwijfelen efter. Kan mij een aantal mensen sprutsen en die zeggen dat ze een dubbel gevoel hebben. Blijdschap omdat er toch tekenen binnen dat een soort mensen blijven maaien, maar tegelijk moet er van een soort collega's afscheid aan worden. Er zijn 142 mensen in dienst bij installaties en wonen samen. En er gaan er 95 mee naar het nieuwe bedrijf. Onder een orennamen VDM Woningen wordt nou zo gauw als mogelijk een troststart maken, waarbij de houtskeletbouwer hem benammen jocht op de particuliere woningbouw. Vakbonden had kritiek op de handelswijze, waarbij het gewoon leveranciers en een deel van het personeel nou met lege handen efterbloot. De curator begreep die kritiek deels, maar zei geen oren oplossing te zien van het bouwbedrijf dat al zo'n 88 actief is. De bouwbedrijven hebben al veel te lang te maken met teruglopende orders en ook teruglopende prijzen. Dat speelt ook nog. Er is een enorme prijsdruk ontstaan, dus winst is er eigenlijk niet. En dan kun je ook geen sociaal plan afspreken. Dus dat voordeel wat je bij een gewone reorganisatie hebt, dat zou je sowieso niet hebben. Dan had er in ieder geval geen financiering van een bank tegenover gestaan. De komende dagen moet duidelijk worden hokker 94 mensen weer onder slag kunnen bij het nieuwe VDM.